Technica van Quasimodo. Tijd voor de referering vlak 1 in de startbox. En dan daar eerst nog even wat achter. En dan zijn we vertrokken naar de richting. Voordat de RS2 op weg naar de brug van Brand. Voordat de RS4 en de brug naar de RS5. Voordat de RS6 en dan voordat de RS7 op weg naar de corridor naar de andere kant. Goed op RS8. Goed op RS9. En nu niet gaan met die Luca. Goed op RS10. En ook in RS11 wordt goed genomen en dan komt weer deze kant op over de picknicktafel in RS12. Laat maar in RS13 toe. En dan pakt hij ook heel fijn op. Deze afspraak van Quasimodo. De combinatie 14A en 2. A en B. En dan naar 15, 16, 17 en 18. Joni Hoekstra uit vlak 1. Gaan we opnieuw finishen met een foutloze ronde.